Het is eind zondag als de plan binnen voor de weropening van het kanaal dat groeven is in 1874. Er is verzet, maar in 2007 binnen de omwonenden wies mee had de minister groene licht jouwt. Ik denk dat het voor de levendigheid van het dorp heel belangrijk is om hier wat recreatie te krijgen. En daarnaast een mooi stukje natuur te hebben. Maar natuurorganisaties komen in verzet. Speciale beesten en planten zoeken verlengingen. De Raad van State jouwt het sinds gelijk en het werkt mij net terug in. Toch gaat de schepper de groen in oktober 2007 bij wijze van protest. Henk Hoen en Kees Kuipers, hier elke schep. En nu aan het werk. Alle typen van de wethouders en de provincie, ja, dat is heel positief. Daar heb ik 30 jaar van vochten. Het probleem is alleen nog dat er heel tijd kinken in de kabels komen. En op momenten dat je het net broeken kennen. De discussie wordt lijkt wel eens nog jaren. Juridische procedures en spul om yield en subsidies zwaar je vast vertraging. Want dit hier eindelijk het werk klaar is. Omwenen hebben we er lang op wachten moeten. Ik denk dat we de vlaggenmachinaal weer uitsteken moeten. Want het is natuurlijk super. Het is geweldig. Voor beide dorpen, maar ik voor de omjouwing. Voor iedereen.